Welkom in Marta's atelier, beste mensen. Een tijdje geleden had ik het over het schilderen met een paletmes. Nu, voor mij was het een hele tijd geleden dat ik nog een volledig schilderij had opgebouwd met paletmes. En ik dacht, oké, ik probeer dat nu nogmaals. Nooit had ik een stil leven op die manier geschilderd. Wel schilderde ik luchten in of met paletmes. En in het begin, was het wat wennen opnieuw. Als je kijkt, dan zie je dat het opbrengen van verf, hoe zou ik het noemen? Het is als het boteren van je boterham. Dus boter opbrengen met een mes op je boterham. Dus daarmee denk ik dat je het kan vergelijken. Ook gebruik je wel heel wat meer verf dan wanneer je met borstel werkt. Dus het is gewoon het verplaatsen van verf op je canvas. Het is wel opletten, want wanneer je een klein beetje raakt aan een reeds geschilderd stuk met je paletmes, dan breng je dat direct over naar een andere plaats. Dus als je nog nooit hebt gewerkt met paletmes, dan is het echt wel eventjes wennen. En daarom stel ik voor dat je het zeker zwart-wit begint. Dus want anders als je met kleur begint, dan is kleur nog een extra dimensie, een extra moeilijkheid. Dus ik heb hier ook geopteerd om een stilleventje in zwart-wit te schilderen. Af en toe was het wat priegelen, wat verf terug afnemen, wat terug opbrengen enzovoort. En dan, gans op het einde, dan heb ik nog een borsteltje genomen en hier en daar wat correcties aangebracht. Dus dat was mijn eerste poging in het schilderen met paletmes na vele jaren. Schilderde je nog nooit met paletmes? Neem je doek niet te groot. Neem geen ingewikkelde constructies. En begin niet in kleur. Dat is mijn opinie daaromtrent. Ik ben dan begonnen aan een tweede schilderij. Of beter, een oefening. En ik heb een oud, mislukt schilderijtje gebruikt om dit te doen. Dus als je iets hebt waarover je niet heel happy bent, dan kan je dat alsnog gebruiken. Dus hier ligt niet zodanig veel verf op en dan kan je het inderdaad nog gebruiken. Maar natuurlijk, als het heel dik in verf ligt, dan zal het niet meer gaan. Dus deze roos heb ik reeds in gouache geschilderd. Dus ik wist ongeveer hoe alles in elkaar zat. En natuurlijk, aangezien het een ouder schilderij is, heb ik reeds een achtergrond. En die achtergrond kan je gebruiken dus die dient voor jouw nieuwe werkje. Je hoeft niet alles weg te schilderen zoals je ziet. Je krijgt direct een beetje interesse in je achtergrond.
Hier heb ik nu een klein beetje verf opgepikt, maar dat is niet erg. Dus als je een canvas hebt die je nog kan gebruiken, waar geen heel dikke lagen olieverf op zitten, dan kan je dit gebruiken. En je kan eveneens de achtergrond, wat je reeds hebt, gebruiken in je nieuw werk. Ik heb natuurlijk een paar verschillende soorten groen gemaakt, of gemengd liever. Dus dit steeltje heb ik ook geschilderd. Gewoon met een klein beetje verf hier aan de kant. Dan het paletmes op het canvas gezet en gewoon de richting gevolgd van het steeltje. Dus dit kan ik nu gebruiken voor hier. Dan kan ik eventueel hier nog een blaadje aanbreien. Het is echt wel eventjes wennen om met een paletmes te werken. Ik vind het wel fijn om af en toe eens hier en daar een paletmes te gebruiken, maar zoals ik hier nu gedaan heb, het ganse object geschilderd met paletmes, ja, ik ben daar niet echt een voorstander van. Ik gebruik nog altijd liever een borstel. En dat is natuurlijk een keuze van iedereen. Iedereen moet voor zichzelf uitmaken met welk materiaal hij nu liefst schildert. En voor mij was het heel lang geleden dat ik nog echt een volledig werk heb opgezet met paletmes. Dus op die manier kan je je oude achtergrond nog gebruiken. Voor mij werkt het altijd het beste wanneer ik reeds iets op de canvas staan heb. Dus dat ik niet op een maagdelijk wit canvas moet beginnen, vind ik altijd veel moeilijker. Dus ik kan hier wat kleur inbrengen, wat ik hier heb. En dan kan ik hier wat kleur inbrengen, wat ik daar heb. Dus ik kan daar gewoon mee spelen. Neem het alsjeblieft niet te ernstig. Daar word je alleen maar
ongelukkig van. Dus op die manier kan je werken met een paletmes. Het is opnieuw één enkele vorm. Zoals ik eerder zei, neem geen al te moeilijke vormen qua structuur en zo. Zeker niet in het begin. En op die manier kan je opbouwen. Dus hier heb ik gewoon met één kleur gewerkt, terwijl ik in het andere werkje gewoon zwart-wit heb gewerkt. En misschien in een volgend kan je dan meerdere kleuren door elkaar heen gebruiken. Stel, je wil nog het een en het ander veranderen, dan kan je eventueel, bijvoorbeeld hier zie ik, ik kan nog wat extra rood bij inbrengen. En dan kan je natuurlijk een borsteltje nemen en dat enigszins op die manier gaan opbrengen. Je kan dus switchen tussen het paletmes en een borsteltje. Dus je hoeft niet alles met het paletmes te doen als je dat niet wenst. Weet dat schilderen en tekenen een heel individuele bezigheid is. Probeer echt te vinden van wat doe ik graag? Waar ben ik graag mee bezig? Wat iemand anders daar ook van zegt, niemand heeft daar iets over te zeggen. Het is jouw keuze om te doen wat jij graag wil natuurlijk. Hè? Dat zeg ik altijd tegen mensen. Doe echt wel wat je hartje wil dat je doet. De buitenwereld zal altijd iets vinden dat je het zo of zo moet doen. Maar als je schildert, luister zeker naar jezelf en niet naar de buitenwereld, beste mensen. Dus je kan eveneens een borsteltje gebruiken voor bepaalde details of wat je nog wil veranderen. Je bent niet gebonden aan dat paletmes wanneer je werkt met een paletmes. Dus dit wou ik er ook nog eens bij vermelden. Bijvoorbeeld wil ik hier nog iets met een borsteltje aan veranderen aan dit blaadje, dan kan ik dat doen. Ziezo, ik hoop dat ik jullie heb aangezet om het toch eens te proberen met een paletmes. Je kan heel veel verschillende dingen schilderen. Gebruik of begin toch met een tamelijk eenvoudig onderwerp. Maak het niet te moeilijk voor jezelf. En voor mij, ik hoop dat ik jullie terugzie in een volgende video althans. Dag!